Toen ik hoorde dat Estefana een beetje populair begon te worden en zijn relatie ging maar af, ja, was voor mij ook wel eigenlijk speciaal, hè? Wij zijn gewoon hele nuchtere Nederlanders. Nu Sport gaat op bezoek bij de belangrijkste personen achter topsporters. Wat maakt hun band zo bijzonder? En hoe beleven zij de carrière van hun vriend, vriendin of familielid? Dario Polman is de tweelingbroer van Estefana, die de komende weken met het Nederlands handbalteam hoopt te schitteren op het EK. Om op te groeien als tweelingjaar was echt superleuk. Als jongs af aan heb je al gelijk direct een band. Als we wat dachten in ons hoofd, dan zeiden we dat precies op hetzelfde moment. Je hebt eigenlijk gelijk een maatje vanaf het begin en dat is echt top. Nou, hier zie je ook wat foto's, dan, bijvoorbeeld met de carnaval. Waren we altijd hetzelfde gekleed, we wonnen ook altijd prijzen. We waren altijd Jut en Jul. Super goede band, je ziet ook op de meeste foto's dat we elkaar hand vastpakken of dat we aan het dansen waren. Altijd eigenlijk kattenkwaad met elkaar uit aan het halen waren. Je ziet hè, kleine chagrijnige Estefana. Vroeger toen we jong waren, we zaten op de basisschool, gingen we eigenlijk direct toen we thuis kwamen, was het tassen neer en kom hup, we gaan naar het plein. En we hadden altijd een soort van vriendengroepje waar we altijd mee gingen voetballen. Het was eigenlijk altijd voetbal, buiten op het plein. Estefana deed het ook eigenlijk altijd. Een beetje hoog houden en misschien daarom dat ze met een voetballer samen is. Nou, hier zie je een aantal foto's toen we eigenlijk jong waren om te handballen. Ja, echt met zo'n stoffen bal nog. Zonder plak erop. We zijn in aanraking gekomen met handbal, dat onze opa was vrijwilliger bij de handbalclub, UDI. Dat zit hier toevallig aan de overkant. En ze zochten een minis team. Dus ja, ik en Estefana gingen daar naartoe, nog met wat vriendjes en vriendinnetjes van de basisschool. Dat was eigenlijk nog geen handbal, was meer spelende wijs. Tikkertje, verstoppertje, gooi me op goal. Zo zijn we eigenlijk begonnen met handbal. Tegenstanders waren altijd bang voor ons, omdat we altijd wel goed waren. We scoorden altijd veel doelpunten, assistjes naar elkaar. Ja, de trucjes die we in de tuin gingen oefenen, deden we ook wel eens tijdens de wedstrijd. Hè, balletje achter de rug. Ik speelde vroeger heel vaak met nummer 7 en Estefana ook. En we hebben nog een oudere broer die voetbalde eigenlijk vaak met nummer 9. Dus die nummers hebben we bij elkaar toegevoegd en zodoende krijg je 79. Estefana heeft ook een kwaaltje dat ze altijd als laatste wil oplopen. En ik ook. Dus we moesten een hoog nummer. Dus als er iemand komt bij de club die nummer 80 of 81 wil, dan hebben ze ruzie. Dus we hebben aardig wat shirtjes met nummer 79. Dat maakt ons wel uniek, denk ik. De relatie tussen Estefana en mij toen zij naar Denemarken ging, was goed. Alleen je sprak elkaar veel minder. De band zoals die je had op de basisschool, middenbasisschool, wordt dan een stuk minder. Daar moet je ook eerlijk in zijn. Je ziet elkaar niet zoveel. Het is nou niet zo dat je iedere week even op en neer rijdt. Dus dat is wel jammer. Maar ja, tegenwoordig heb je FaceTime en WhatsApp. We bellen zeker wel één keer in de week. Misschien vaker hebben we wel contact met elkaar. Toen ik hoorde dat Estefana een beetje populair begon te worden en zijn relatie ging maar af, was voor mij ook wel eigenlijk speciaal. Hè? Wij zijn gewoon hele nuchtere Nederlanders. En natuurlijk ben ik dan nog wel beschermend. Hè? Als hij niet lief wordt, dan zeg ik, trap je ballen eraf. Ze is zoals ze is. Wij zullen altijd gewoon onszelf blijven. Nuchtere mensen. Zij poept en piest ook. Dat maakt ons eigenlijk helemaal niks uit. 1, 2. Dit is een motto. Ja! Zo. Toen Estefana zwanger was en ze het voor het eerst vertelde, dacht ik van, oh, dat is wel snel. Maar ja, wat goed komt, dat komt ook snel. Het is natuurlijk super leuk om oom te zijn. En ze is een hartstikke goede moeder. Ze doet het fantastisch. Jessalyn is echt een schatje. Ik zeg, ik wil je die kleine even zien. Nou, de kleine even zien. Jessalyn, mama. Kom, mama kijken. Hier, mama. Kijk, mama. Als broer zijn, ben ik natuurlijk. Ik ben eigenlijk nooit jaloers. Ik ben alleen maar meer super trots dat ze dat heeft bereikt. Ik wist, mijn tijd komt ook nog wel. Ik ben echt trots op de wil. Nu begint natuurlijk het EK zo meteen. Als ze de finale halen, dan 1000% zeker dat ik die kant op ga.